Dus L is de meute weert? L is de meute weert. L heeft nog eigenlijk nog alles. We hebben een hele goede bakker, we hebben een goede slechter. We hebben nog een supermarkt, dat zie je niet bij de Spar. Want hoeveel mensen wonen er in L? Ik schat rond de 1500, 1600. Omdat ik naar Nieuwijk bij kom, dus dat kunnen er ongetwijfeld ook 1700 zijn, dat weet ik niet. Nou ja, dat is dan wel, dat is redelijk zeldzaam. Dat is... En in een slechter en in een bakker. Ja, dat is maar vertel nog eens. Er is een tijd, ook door de inbreng van de dorpsraad, is er voor gekozen eigenlijk dat El een beetje een regiofunctie kreeg met Hunsel, Haarler, Kelpen, wat er omheen ligt allemaal. En die heeft de dorpsraad zich in de tijd sterk voor gemaakt. Daar zat ik toen toevallig ook in, dus ik weet wie het werkt hier. En daardoor hebben we eigenlijk heel veel belangstelling hier in de omliggende dorpen. En die komen hier en die gaan naar de bakker en naar de slechter en naar de super. En we hebben nog een huisartsenpraktijk die nog... Ook nog? Ja, een aantal uren per week dan, maar die ligt ook bij het gemeenschapshuis. En door wie dat, het gemeenschapshuis is eigenlijk... Dat is toen voor gekozen voor het heel erg multifunctioneel te maken. Het is ook een heel groot gebouw met een zaal, een grote zaal en een kleine zaal, een podium, een jeugdruimte. Dat zit je allemaal in dat gebouw. Dus de jeugd heeft een plek waar ze zich... Ja, en dat hebben we ook speciaal voor de jeugd zo gelaten. Ze hebben het zelf in mogen richten met een dartboard en dat soort dingen. Ja. Nee, maar kijk, en zo werkt dat. En zo werkt het, joh. En we hebben nog gezegd, het zijn allemaal aparte compartimenten die ze kunnen gebruiken. Er is in het gemeenschapshuis is op 3-4 plaatsen gelijk het doen. We waren gisteren gewoon net gehoord bijvoorbeeld in de zaal. Ja. Maar dat is één zaal met 2 vergaderruimtes. Maar als er een koersbal is, zou ik maar zeggen, dan is de zaal voor de verder rest door niemand te gebruiken. En hier hebben we gekozen dat we de maximaal inzetbaar is en van alles en nog gaat kunnen gebruiken. Dus eigenlijk is er op ieder moment van de dag is er wel leven in het gemeenschapshuis? Ja, eigenlijk wel. Gebeurt er wel wat? Ja, dat gebeurt heel veel. We hebben in de tijd, dus, nu is weg met het corona gebeuren, is dat weer veranderd. Maar wij in de tijd hebben we weer iets meer dan 300 mensen die in en uit komen iedere dag, gemiddeld per dag. Ja. Dat is, gemiddeld per week, maar per dag komen er mensen binnen. Daar zit je de dingen in, wat voor creator, dat is nu music, muzieklessen en dat is seniorengym en dat is, zeg maar. Maar er is jong en oud kunnen elkaar er tegen in de gang? Ja, de senioren die zitten er 2 middagen in de week en huiskamerproject, dat is dan ook van de senioren. Maar je hebt 10 jaar heb je over dat nieuwe gemeenschapshuis gedaan? Vanaf de algemene Hunsel was dat toen nog, daar is het met begonnen toen. En dat heeft 10 jaar geduurd, ja. Toen zat ik in de dorpsraad in de werkgroep. En toen hebben we eigenlijk het zo ver kunnen brengen dat er stand is gekomen. Met alle obstakels die zich voordeden. Vergunningen allemaal en zo. Nou, maar ook voor dat ze het rondje had gekregen bij de gemeente natuurlijk. Ja, want Maar de mensen uit de dorp hebben zelf ook nog de handjes uit de mouwen gestoken bij de totstandkoming van het gemeenschapshuis? Nee, niet bij de bouw zelf. Want dat is gewoon gedaan bij de inrichting en dergelijke wel natuurlijk. Hè. Die de jeugd zijn eigen inrichting mogen doen. En de rest is eigenlijk door de werkgroep gedaan allemaal. Hoeveel nu zitten er in de dorpsraad? Dat zijn er nu nog, ik ben alweer een aantal jaar oud, 4 volgens mij. Verkolen is door de, misschien dat ze daar zo van Verkolen. Oh, die dirigent, dat kent je ja. Maar dat is ook voorzitter van de dorpsraad. Oké. Hey, maar waarom ziet je dat ooit gaan doen? In de dorpsraad gaan zitten? Want we zitten in een gemeenschap en we zijn hier opgegroeid, je zit zelf in het verenigingsleven. En op een gegeven moment komt ze tot de conclusie dat dat een beetje gecoördineerd moet worden. En in dat kader hebben we gewoon gezegd, nou, we willen een dorpsraad oprichten die dat allemaal aan kan sturen en die zaken kan combineren. Ja. Is het dan niet ook moeilijk om te proberen om niet vooral ook die eigen feestjes te vieren? Ja. Daar zit ze namens de dorp, ja, hè? daar zit ze namens de dorp, maar de best toch zakelijk bezig voor de dorp, voor de gemeenschap hier. Extern, dat is maar af en toe voor speciale dingen die ze moeten niet gedaan moesten. Maar dus bijvoorbeeld, ga je natuurlijk mank die vergelijking. Maar als ze het vergelijkt met politiek, hè, die zitten er ook namens ons, hè, namens de kiezers en zo. Hè. Maar die zussen bijvoorbeeld in een dorp als El, zussen
Zelden of nooit? Nee, eigenlijk nooit. Nee. Maar is dat iets wat bij ook dan altijd helder is, dat je moet, dat de dorpsraad ook zegt van we moeten wel zorgen dat we bij de mensen over de vloer komen, ons oor te luisteren. Ja. Dat was de insteek ook van de dorpsraad in de tijd. Hè. We hebben ook niet een dorpsraad vertegenwoordigd wordt door de verschillende verenigingen. We hebben gezegd, eigenlijk die in de dorpsraad zitten, die zitten er niet namens een vereniging, die zitten er voor het dorp. Ja. En die betrekken natuurlijk wel de verenigingen erbij, maar we zitten niet namens een vereniging in de dorpsraad. Dat was niet de bedoeling in ieder geval. Nou, wat je net ook zei, hè, die jeugdruimte hè, in dat gemeenschapshuis. Hè, eigenlijk een kwestie van geef die ruimte aan die jongen en laat ze hem in principe zelf inrichten. Ja, precies. Dan wil ik best eens even gaan kijken dadelijk als je wilt. En ik heb de sleutel er binnen. Dus. Je hebt een sleutel? Ja, ik ben nog steeds, maar ik ben eigenlijk al 3 jaar zo. Ik heb gezegd, als het operationeel is, ja, dan stop ik ermee. Want ik heb dat heel financieel beheer er naartoe en nu ook nog steeds. En nu hebben we een nieuwe penningmeester en toevallig vanmiddag of vanavond kon ik de zaak overdragen aan een nieuwe penningmeester. Dus dat gaat vanavond. Het is een heugelijke dag dus vandaag. ja, ik heb de doos op ons klaarstaan. Vier van die grote broesdozen met alle randse papierassen en de papieren en de bankrekening. Maar ik kan me voorstellen dat je op een gegeven moment ook zoiets had van nou draag ik het stukje over en dan stap ik uit de dorpsraad. Want dat heeft natuurlijk enorm veel tijd, energie gekost. Ja, maar de dorpsraad was ik al eerder de laatste paar jaar heb ik er al niet meer in gezeten. Hè, dus, en toen was ik hoofdzakelijk bezig met het gemeenschapshuis. Ja, dat bedoelde ik. Dat heeft natuurlijk. Wat zei je toen? In 2016 is het geopend. En dat heeft de gemeente geopend. Toen heb ik ook nog zo'n spijltje ervoor gekregen, weet je wel, omdat we de inzet in Heim. Ja, waar is dat een spijltje? Een spijltje van een koninklijke onderscheiding. Waar leed dat? In een laaie? Nee, in de kast. Ja, het ligt wel in de kast. Ik moet zeggen, ik heb een zeilje naar voren op, anders ging ze met de nieuwjaarswensen ging ze altijd naar de, en dan moest ze dat spijltje opdoen als ze naar de gemeente ging. Ja, die is al 2 jaar niet meer geweest. Dus, nee. Maar als het niet hoeft dan... Kijk, dit is nu het grote noordeel van L. Ah, kijk. Ja, nu we dat toch zien. Ja, precies. Maar als ze zoiets met die aan het verkeer doen, voor grote vrachtwagens en dergelijke, die rijden op de navigatie, die gaan er een kelpen vanavond, die rijden hier binnendoor op Stramprooi en Belgiaan. Ja. Nou ja, ik ben net ook op de navigatie hier naartoe gereden, maar dan denkt ze er eigenlijk niet bij dat er misschien nog andere routes zien. Ja, normaal gesproken zoals ze zeggen, die rijden de Remunse af en via de rotonde en Weert op Rooijaan, op Stramprooi. Ja. Nee, die rijden niet op de navigatie en hier komt heel veel verkeer door. Dus. En veel vrachtverkeer. Dus in de loon werken, ja, nou, dat moet met die materiaal, dat snap ik ook, dat moet gewoon naar de bedrijven toe. En dat er een aantal tractor langs kunt, dat kan ik met die grote vrachtwagens. En dat hier hebben we wel, ook de dorpsraad hier toen weer, en toen zat ik er niet meer in trouwens, maar die hebben toen ook naar de bedrijven gemeld van ja jongens, door de bedingen geschikt angst, die van bijvoorbeeld die grote wagens, die schot van Viershoren, die van een of ander groot bedrijf, die grote containers, auto's. Die komen niet altijd door het dorp ook. En die hebben toen gezegd, nou fijn dat je ons tip gegeven hebben vandaag gewoon weer over de Remunse Weg. Maar dat is ook de enigste die erop gereageerd. En ik heb nooit schijn meer gezien van die wagens, van Vierse. Is dat iets wat de dorpsraad nog steeds mee bezig is? Nou, daar weet ik niet of ze daar nu nog mee bezig zijn. Ja, je zit er niet meer in, hè? Nee, daar hebben ze zoveel energie in gestoken op een gegeven moment. Maar het is eigenlijk een drukke weg waar veel goed verkeer door kunnen. Dat is het noordeel van een doorgaande weg door het dorp. Ja, precies. Als ze daarvoor af hebben gesloten voor doorgaand vrachtverkeer bijvoorbeeld, ja, dan had ze een heel andere situatie. In Kelpen zou ik maar zeggen. Als ze daardoor stuurt, nou, ja, dat staat er niet. Die vrachtwagens die op het navigatie rijden, die komen dan hier niet meer. Maar ja, nu wat zei je er toen van als je weer eens voor de dorpsraad onderweg wordt? Oh, dat... dat nooit? Nee, de vrouw is toch heel lang gewend, moet ik zeggen. Ja? Ja, goed, ik ben altijd actief geweest in het vrijheidsleven. Dat was bij de voetbalclub, bij de charterie. Ik heb eigenlijk altijd overal in gezet. Dus dat gewend dat ik wel van hoe dat ben voor anderen. Ja. En ze is zelf ook heel actief. En ze zit zelf in de organisatie van het inloophuis. Bijvoorbeeld hier. Het inloophuis, dat is ook een gemeenschapshuis voor de senioren. Daar zit
Oh. Ja, dan ben ik vrijwilliger. En dus ik mijn vrouw ook is vrijwilliger. En die organiseert die vvrijwilligers toch weer. Dus we zitten eigenlijk in hetzelfde. We doen dat samen. In hetzelfde schuitje. Ja. Het bloed kruipt waar het niet gaan kan. Hè? Zolang dat je dat kent, zal je toch wel iets blijven doen voor de dorp. Ja, precies. Ik ben niet geboren en getogen, of geboren eigenlijk net boeten met qua 5 maanden ben ik hier gekomen. Dus ik heb hier altijd gewonnen in de dorp. En ben ook altijd betrokken geweest. Dus, ja. En dan vind je dat normaal. Hè. Nog altijd leuke mee te voeren. Altijd hartstikke leuk. Ja? Ja.